Welkom weer in een nieuwe video. Ik ben Raymond en vandaag laat ik een aantal buikspieroefeningen zien. Nummer 1, de decline crunch. Probeer bij deze oefening je rug redelijk recht te houden. Je hoeft niet te veranderen in een kaars, maar ik zie wel eens wat hele overdreven bolle onderrugen voorbij komen en hier kun je echt wel last van gaan krijgen. Deze oefening is vaak al zwaar zat voor de buikspieren, maar wil je hem nou nog zwaarder maken, dan kun je natuurlijk wat gewicht toevoegen in de vorm van gewichtschijven, of je kunt hiervoor een kabelmachine of een powerband voor gebruiken. Nummer 2 zijn de bicycles. Let erop dat je je rug weer in een neutrale positie houdt, zoals ik uitgebreid vertelde in de vorige video die nu rechtsboven in beeld verschijnt. Wil je de oefening zwaarder maken, dan kun je de oefening met twee benen tegelijk uitvoeren of je schouderbladen licht van de grond afhalen. De fitnessbal leg lift. Ga plat op de grond liggen en beweeg de fitnessbal zo hoog totdat je met je tenen boven je navel komt. Om de oefening iets zwaarder te maken kun je je bovenlichaam erbij gebruiken. Natuurlijk valt deze oefening ook uit te voeren met zwaardere ballen. Deze oefening is lekker makkelijk. Je trekt je benen in en je schopt ze naar het plafond toe. That's it. Alleen wat ik zelf altijd een belangrijk aandachtspuntje vind, is dat je je handen niet plat op de grond zet. Wanneer je dit doet, zou je automatisch heel veel kracht uit je handen gaan halen en heel erg met je handen je benen proberen omhoog te duwen en te schoppen. En dit zou zonde zijn. En daarom zet ik alleen mijn vingertopjes op de grond neer. De butt-ups. Om deze oefening uit te voeren raad ik je aan om eerst de plank goed onder controle te krijgen, omdat dit in principe dezelfde oefening is, alleen iets moeilijker. Zorg ervoor dat je niet gaat hangen in je rug en ten alle tijde je buikspieren goed aangespannen houdt. Er zijn heel veel variaties op deze oefening. Je kunt er een halve plank van maken, je kunt er een push-up van maken, je kunt je voeten bewegen, je kunt je armen bewegen, etc. Bedankt voor het kijken, ik hoop dat je er wat aan hebt gehad. En wil je nog meer fitnessvideo's zien, neem dan eens een keertje op mijn kanaal. Dan kun je je ook gelijk abonneren. Bedankt en tot volgende week.